woon in een klein dorpje, het is de Wieringermond, wo vroeger voor de meeste mensen een plagenhut op stond. De harten waren in lange doom, dus zij toch een weg te gronde vrouw die ging op met de waan en kreeg geen tijd om aan te staan. Van je hartstikke idee, van je hartstikke dood, vrouw het sluit niet en berrestro. Van je hartstikke idee, van je hartstikke dood, vrouw het ging dat ja zo. Zij waken een stukje brood in veen of saas op die appelland. De aarde zwoegen en soms geving, want zij weer de brand. Zij kon dan weer wat meer verzetten, maar wel op de kleintjes let. Het leven was dan wel niet zo duur, maar stond toch voor het einde vuur. Van je hartstikke idee, van je hartstikke dood, vrouw het dan sluit niet en berrestro. Van je hartstikke idee, van je hartstikke dood, vrouw het dan ging dat ja zo. Als waar gebeurd was, moesten zij melden, wie dat gruine op. Dat bleef voor elk en een geld, zo luide dan de klok. Voor weinig geld bij huis rondlopen, je kon er nog geen pot van koop. Het was een hele slechte tijd, gelukkig ben wie die nou kwijt. Van je hartstikke idee, van je hartstikke dood, vrouw het dan sluit niet en berrestro. Van je hartstikke idee, van je hartstikke dood, vrouw het dan ging dat ja zo. Ken de veenarbeider zijn op het Wittersplein en achter in de Wieringermond staat landarbeider gezond. Maar beste mensen, het is ons ontheem, veel mensen moeten dit niet beleven. Wie wil hier niet met verder gaan, maar wensen je een gezond bestaan. Van je hartstikke idee, van je hartstikke dood, vrouw het dan sluit niet en berrestro. Van je hartstikke idee, van je hartstikke dood, vrouw het dan ging dat ja zo. Vrouw het dan ging dat ja zo.